Goeie. Hi, hallo. Wat ben je aan doen? Boodschappen bij de biologische winkel. Maar ik woon in Onderbleia, dus ik moet wel 20 minuten met de brommer. En ik heb geen auto, want dat wou ik nooit. Oh. Dus ik heb er wat voor over. Maar je bent wel goed ingepakt. Ja. Maar ja, al mijn rokken en jurken heb ik 20 jaar geleden maar weggedaan toen ik hier kwam wonen. In Bleia dan, Onderbleia. Waarom? Veel te koud, want ik ging overal heen met de brommer. Zelfs zomers, dan waait het. Ja, het is een ander klimaat op een brommer. Maar u heeft hem ook opgeverfd, uw brommer. Ja, dat heb ik gedaan zodat die minder makkelijk gestolen zal worden. Want ik heb dan een foto genomen om aan de politie te laten zien, maar gelukkig was het nooit nodig. Dus u heeft hem preventief opgeverfd. Ja, ik woonde in Amsterdam en toen ik een uitkering kreeg, definitief. En ik ben alleen. Ik wilde niet oud worden in Amsterdam. En kon hij wat aarden? Ja, het is een eenzaam leven. Maar ja, ik zou niet terug willen naar Amsterdam hoor. Hier groet je elkaar nog. Ook de kinderen. Dat vind ik nog heel erg mooi. Ook al kennen ze je niet hoor. Ook al ben je in een vreemd dorp. Of al gewoon twee van die vingers die even... Nee, het is een andere mentaliteit nog steeds. Jongens, ik ga er vandoor.